Smokende, smakkende en loerdbeljende collega's. Voor elke een is het weer kenbaar, maar hoe libben we op de werkvlier? Japke D. Bouma die had de gouden tip. En het waren al die Frieske amateur toneelspelers wel te dremen aanstaan de ambities van regisseur Rosemarijn Strubbe. Goeie, dit is biend op de dag dat er zwaar binnen hoe het waarom rinnende aantal leden van de ijsclubs ek in Friesland. Ja, Agen, als we dit zo zeggen, ik weet dat het bij dan de bloed wat rapper begint te streamen. Ja. Door bestek van de ijsvereniging, liet begin. Je bent heel succesvol. Zeker dat er ijs luidt, dan is het smoordruk. Ja. Maar hoe verklaar je dit? Want ik ken me vast op dat is wel een beetje schriks hiervan. Ja, ik had het net verwacht, maar het is natuurlijk wel zo. Er is nu al 2 jaar geen natuur-ijs geweest. En dan wist eigenlijk automatisch dat het enthousiasme wat delbaar het. Ja. En er hoeft maar 1 winter maar flink natuurijs. En dan just echt de redensverkeep en alles, dat leeft weer op. En er is in het verleden ik denk wel een tijd geweest dat er 4 jaar lang haast geen ijs weer. Dan wel het zien hier, toch? Nou, Sarah ook het net zo. Maar er is een generatie geweest die het weinig rieden had in hun jeugdjaren. Ja. En dat, dan is een hele generatie net verlen, maar het neemt wel al. Ja, want wij zitten natuurlijk aan weer plat voor de televisie. Dit weekend begint het rijden weer. Dan zitten we naar Sven Kramer en al die orentoppers. Maar betekent dit dat die kans lietse wordt dat we weer een talent hebben in Friesland? Nou, dat is net zijn natuurlijk. Het ben ik 2 verschillende dingen. De breedte sport, dat is, als er natuurijs is, dan is elke keer op het ijs. En de specifieke wedstrijdsport, echt naar de baan of naar Tialf of naar de Elfstedenhal, dat is toch een orencategorie. En ik denk dat ze daarop doelen dat die groep, dat die voornamelijk minder is. Ja. Zullen we even zien naar dat gevoel van die? Op het moment dat het dan lekker koud is, dan kun je wel heel gauw rieden. Zeker bij die, in die prachtige feerieke omjouwing. Oké. Ja, daar heb ik een heel mooi beeld van. Is het wat te doen? Ja, daar is wat slecht is, maar verder is het wel mooi. Alsjeblieft. Hartstikke goed. Het is de moeite waard om 2 uur in de auto te zitten om hier te komen. Dus, Hey, maar Japke, wat vies je er eigenlijk van? Ik bedoel, wij maken je dan nu zoals Friesen wat zwaarder, maar... Nou ja, hier gaat denk ik ieders hart toch sneller van slaan. En ik heb een vader die een Elfstedenkruisje heeft. En ook de vader van mijn dochter heeft ook notabene ook een Elfstedenkruisje. Dus ik ga helemaal met Agen mee. Ja, maar ja, we zijn al hinkelijk. Hoe zit het met jou, Rosemarijn? Nou, ik ben zelf nooit heel goed geweest in schaatsen, omdat er dus heel vaak geen ijs lag in de winter. Maar mijn vader staat inderdaad ook op de lijst. Hij wil nog heel graag een keer een Elfstedentocht schaatsen. Maar dan neemt het tussen op met die leden. Dus zoals dat het dan wat kouder wordt, dan komt het wel weer bij. Maar binnen zaken die je dwang kunnen om dat wat makkelijker te uitzien, om toch de rieden te blijven? Nou, je hebt een plaatselijke ijsclub, maar de plaatselijke squallen. Ik weet uit een heel soort dorpen, doggen ze mij maar het squallenrieden. Ja. En ik ben nou zeker al wel 4, misschien al 5 keer weer op de ijs geweest. Met de bus vanuit het dorp. Ik al luid geen ijs, dan geef je hem altijd nooit voor. Met de bus daarheen en laat ze maar een beetje rieden. En als er dan straks naar de ijs komt, dan komen ze beslagen ten ijs. Maar de kosten, want dat jaar dus, we krijgen een joer, het is eigenlijk vist het joer om te rieden. Dan mag naar die baan daar, dat kost een soort geld. Dan mag redens binnen 200-300 euro. Nou ja, inderdaad. Als je heel specifiek echt op het wedstrijdrieden giest en dan was het elke week meerdere keren trainen, dan wordt het wel prijzig. En er altijd heen rieden. Ouders met de voetbalclub in het dorp, de stappen ze op een fiets en ze rieden erin. Maar of naar Tialf of naar Ljouwert. Ja, Ljouwert.
Ja. Want hoe belangrijk is dat die baan er nou is? Hartstikke belangrijk. Voor gewoon vooral uit Noord-Friesland. Het scheelt zijn jel oren. Als je naar 3 kwartier rijden naar het ijs, of je kan er in een kwartier wezen. Dat scheelt een hele Ja, hoop. we zeggen nou ook die beelden, hè? Dat is te prachtig. Is het een concurrent van Tialf, Tingst? Ja, maar... Want Jim heb je naar Tialf nou. Ja, maar het gevoel van Tialf is toch ook wel heel belangrijk. Maar nee, het is uniek. En ik vind dat is uniek voor Friesland. Dat er 2 ijsbanen liggen. En dat die van komende winter ik best wel weer heel druk bezocht worden. Maar voor mij leeft het nou nog net. Nee. Ja, van een beetje wie krijgt mij tijd. We moeten zaterdag mogen we de hele dag nog zielen. En dan zoek ik nog wel haast op het ijs. Nee, Nou. dat wordt het nog echt even een paar weken. Oké, maar de camera, zus dat lampje, krijgt even van mij even 10 seconden. Spreek die band om. Die band die op de bank zit en wacht net... even, net al in de band, maar ik de plaatselijke ijsclubs. Pak hem nou, hè? Kom op. Oké, de plaatselijke ijsclubs kan ik dingen organiseren waar toch de band actief worden. En dat kan mij, ik Simmerdijs, hel je de club bij elkaar en gaan te skileren. Op rolschaatsen, activiteiten organiseren. Dus dat is wel belangrijk. Dat ik de squallen, de plaatselijke ijsclub en ik de ouders een keer op een snijden mee, de band in de auto en gaan naar Tialf. Dit is of naar passie. de Elf. Aangehouden het Nou, feest. kleert. Als er ijs komt, dan ben Daar ben wij er weer bij. Dan ben we de kleer. Oké, bedankt. Ja, Aartsen dan vorige week weer eventjes in Nepal. Want dat is het laatste deel van het vriezen in Nepal. Dan zorgen we hoe het is op die basiskwallen die het bot trof van binnen daar troch de aardbeving. Ja, nou zullen we het hebben over de ambities van amateurtoneelspelers. Rosemarijn Strubbe, die is regisseur bij een heel soort amateurvereniging. En nou is er sneun, is er een soort van ziektocht voor amateurspelers, loerdsmeesken, neem maar op, alles uit het theater, om te zien, nou wat is je droom? Hoe ver kun je gaan eigenlijk maar de liedse middelen die je hebt? Misschien wil je wel een topacteur. Hoe zit het met die droom als regisseur? Nou, zelf zou ik heel graag willen dat er veel meer repertoire kwam in Friesland. Dus dat er stukken uit, gewoon goede Nederlandse stukken, maar ook uit het buitenland. In België hebben ze hele goede jeugdtheaterstukken bijvoorbeeld. Die zou ik gewoon heel graag willen regisseren. Neem maar zien. Welke? Ja, ik heb ze al lang niet meer gezien. Maar toen ik zelf in Amsterdam studeerde, dan moest ik elke week voorstellingen zien. En dan was ik echt geïnspireerd. Ik vind het jammer dat er hier in Leeuwarden en in de Lawaai heeft wel iets betere programmering. Maar dat er gewoon weinig interessante voorstellingen staan. Maar ook de toneelmakerij of Theater Gnaffel, die maakt prachtige voorstellingen. Ja, want laten we het even hebben hoe de theaterdingen die tambuus bijvoorbeeld in de stad of in het dorp of zo binnen. Ja, het is toch wel soms wel eens wat kneuterig. Dan zit je daar maar alleen maar familieleden. Want daarom kom je eventjes om te zien. Maar hoe groot is het eigenlijk, dat amateurtoneel? En dan bedoel ik dat legere aspect. En net Jorwert of... Nee. Er zijn, bijna elk dorp heeft wel een vereniging. Dat gaat echt... Het is gigantisch, hè? Ja, het is echt gigantisch. En ze hebben gewoon allemaal een verschillend ambitieniveau natuurlijk. Je hebt de toneelkrieg, dus daar kunnen de verenigingen aan meedoen... als ze een beetje dat wedstrijdelement willen hebben. Maar je kunt ook gewoon elk jaar een leuke blijspel of een klucht doen voor het dorp. Ja, en dat kan heel mooi zijn. Kinderen bijzonder uitzien en er kunnen talenten bij zitten. Dus we aan zijn even hoe dan een talent en ontwikkelen kan. Daar heeft Huns en Luus heeft al 2 jaar geregisseerd. De regie die in Huns en Luus, leuk hè? Ja, heel goed. Huns en Luus. Zullen wij zien naar de vaste hoe heet die hier? Dat was Ziekje om Suske van Hans Brandt. Suske. Nou. Dit is mooi dream, wat? Moest je? En in dream hast du zo doen? Heb best. Hier ben ik, best post. Ja, is ook heel die echo. Nee, ik ken het. Ik tel de wolken in de wetterspiegel. En dan zeg ik? Dij. Ja, dij. Dat dream ik. De lister jongt zijn heegste lied. Och, Suske, kom er nou, dat was de squallen. Hoe vaak maakt het nou naar César? Ja, dit is wel herkenbaar. Kistenstickers zijn wat aardig? Of? Ja, de plaatselijke toneelclub. En soms dan zit je ik wel eens met krontje. Omdat je de souffleuzen die je boppen alles uit. Dus, maar ik begreep, dat is echt voor het hegere niveau. Nou, het hegere niveau. Ik wil heel graag gewoon andersoortig toneel in Friesland hebben. Dus ik kies vaak een Nederlandse tekst uit en die laat ik dan vertalen. En gewoon een mooi jeugdtheaterstuk. Maar dat is wel het voorbeeld van uiteindelijk werd het omdraaid, Sleur. Want daar is het eigenlijk het idee,
je kan eigenlijk volle meer met zo'n dorpstoneel als dat je misschien al wilt denken. Ja. Maar kies een voorbeeld, Jan, maar hoe je met beperkte middelen dan toch een geweldig stuk maakt kunnen. Nou, het gaat denk ik ook niet alleen maar om een stuk maken, maar juist ook wat je allemaal nog meer zou kunnen als een toneelvereniging. Ik ga zelf aan de slag met het maken van een flashmob. Dat je gewoon kijkt wat je met theater nog meer kan doen. Wat is dat, een flashmob? Nou, een flashmob is dat je in een gewone situatie dat er onverwacht iets gebeurt. En meestal zie je dat met dans, dat er opeens allemaal mensen gaan dansen. Maar je hebt ook andere manieren. Ik heb allemaal filmpjes opgezocht. Je kunt onverwachts in de bibliotheek dat allemaal mensen gaan zingen, dat er een opera ontstaat. Of in de collegezalen, dat er theatervoorstellingen En dat als sneun gebeuren? Of gebeurt dat nog ergens een keer? Nee, ik wil eigenlijk gewoon in groepjes met mensen gaan werken van oké, wat is je wens, wat is je droom, wat zou je mensen willen vertellen en hoe zou je dat dan in een flashmob kunnen doen? Dus ja, en ook vooral ook met de jongeren. Ik heb het in Jorwet ook gedaan met de jongeren, dat ze voor de Ierpe Losspel uit zelf theaterstukjes en muziek deden. En dat het publiek dus eigenlijk verrast werd terwijl ze naar de tuin liepen. Ja, want dat is misschien wel typisch Fries, hè? Ik weet het, waar ben je in Amsterdam? Ik woon in Utrecht, Ja. ik werk in Amsterdam. Maar hebben ze daar een heel soort mooi het amateurtoneel? Of? Ik ben daar wel een beetje uit, moet ik zeggen. Ik heb tijdens mijn studietijd heel veel toneel gespeeld. Dus ook in een amateurverband. Maar ik weet niet precies hoe dat nu is in Utrecht. Nee, want dat in Friesland is het echt wel een soort van verbindende factor soms, hè? In het Warpenek. Ja. Maar is dan de ambitie, want dan is het vaak gewoon leuk en het is voor je ouders, het is voor de borman. Is dat ambitieniveau dan te leeg? Of hoe zus dat? Ik denk dat mensen met hele verschillende motivatie meedoen. Heel veel vinden het gewoon gezellig om een heel winterseizoen elke week met elkaar te repeteren. Dat is het ook. Het is ook gezellig, dus dat is ook heel belangrijk. Maar er zijn ook mensen die het gewoon echt heel leuk vinden om gewoon even in de schijnwerpers te staan of in de huid van een ander te kruipen. Ja, want we hebben nog een jongen die zei toch van dat wordt echt een talent, hè? Of dat dat is heel leuk om te zien. Die komt uit Huns. Dat is Jesse Postumus. Die is 19 jaar. Ja, dit is hem? Ja, dit is hem. En toen ik daar kwam regisseren, toen was het nog echt zo'n schuchtere jongen. En je hebt gewoon gezien in de 2 jaar dat ik daar nu ben, dat hij zich heel erg ontwikkeld heeft. En appte hij hem maar laatst dat hij een week op de Kleinkunstacademie proeflessen heeft gevolgd in Amsterdam. Ja, dat vind ik fantastisch. Wat betekent dat voor jou? Ja, dan ben ik echt wel trots hoor. Ik vind het zo leuk als je iemand echt kunt raken, zeg maar, met wat je zelf heel leuk vindt. Ja, nou mooi. Laten we hopen dat er dit weekend een heel soort mensen rekken worden. Ja. En dat we daar dan wat talenten in vinden. Hè? Dat, het is als het net in de reden in slag het. Nee, maar het is een kenmerkend Friesland. De plaatselijke harmonie en de plaatselijke toneelclub. Lotterij naar de team. En de plaatselijke ijsclub. Lotterij en doemsje. Ja, hartstikke leuk. Maar dat is belangrijk, het dorpsgebeuren. Ja. En dat er een talent uitkomt, ja, geweldig. Ja. Nou, succes dit weekend. Dankjewel. Maak er wat leuks van. Ja, nou hebben we dus een laatste deel van uw serie in Nepal. Een indrukwekkende serie wat mij betreft. Want dat Londen dat waard in april trof een zware aardbeving. Nou, Gerrit de Boer, uw verslaghouder, die ging met Frieske hulpverleners naar dat gebied. En hij is op een squalle die het krek precies in dat epicentrum van de beving lag. Vanwege de voorleefde vertrekken van de betinker en Sint-Wurgen secretaris van de stichting, vrouwtje Nijholt, werkt het SNPN voor een grutpad in de min toegankelijke dorpjes in het Gorka-district. Zo'n 2000 zo'n ben er zo'n squalen gebouwd. De meesten lezen naar die aardbeving in Puun of binnen terug de oerhiet oorkat van gebroek. Voor eerst binnen er maar yield van SNPN op de meeste plakken neetgebouwen delzet. Maar de bedoeling is om de komende maanden oeral nieuwe squalen te bouwen. En als het slaget komen er nog 3 bij. In 6 dagen rennen we al het 10 locaties bedel. De ontvangst is elke keer traditioneel Nepalees en zonder uitzondering oerweldiging.
We think education is very important for young people, and we are deeply impressed by the way you are going on after the earthquake. Vrouwtje Nijholt kan correct uitlezen waarom zij en haar stichting dit werk doen. Nepal is een prachtig loon van bergen, maar ook prachtige mensen, maar ook een soort jermoeden. En dat alles maakt het dat je hart te jippen hebt om hier wat voor te doen. De €230.000 die het zo'n de aardbeving bij elkaar is, vormen een mooie basis voor alle nijbouwplannen. Maar er blijven nog genoeg wensen. We hebben nog heel soort nodig. In ieder geval voor komend jaar nog €60.000 minimaal voor het waskwallen. En dan praten we nog net eens over de toiletten die er nog komen moeten, de watertappunten, de bibliotheken, de leermiddelen, de bankjes, nou ja, steeds maar alles. Ja, prachtig daar. Ja, de volslijne interviews met de SMPN, bestuursleden Vrouwtje Nijholt en Gerda Breusma, die vind je overal op uw app en op de website. Ja, de fans die zeggen alle weekend weer uit naar haar column in de NRC. Maar je thema de rariteiten in de jungle van de werkvlier. Japke D. Bauma, dit is die boek. Ja, enorm dik geworden. Ja, dat is een hele mooie. Ik schrok er zelf ook van, moet ik zeggen. Maar voordat we beginnen over al de nieuwere dingen die het voorbij kwamen, zeg ik alweer poepen op kantoor. Doe je dat ja of nee? Nou, daar kunnen we nog heel lang over praten. Maar die D, Japke D. Wat is dat? De D is van Doutzen. Ik heet eigenlijk Japke Doutzen. Zo hebben mijn ouders me ooit genoemd. Maar dat werd al heel snel Japke. En ik vond Doutzen zo mooi. Ook al voor de echte mooie Doutzen geboren was. Mijn beppe die heette Doutzen Wiepke. En op een gegeven moment heb ik die D eraan vastgeplakt om haar te eren, zou je kunnen zeggen. Dus dat is het verhaal achter de D. Ja, een mooi soort van stamboek onderzoek. Dat is dan een echte Fries best. Ja. Maar wij kennen dat niet. Het is echt een typische Fries, hè? De praat ik net. Nee, ik spreek helaas geen Fries. Daar ben ik nog steeds heel boos over, op mijn vader. Waarom dat? Nou, nee hoor, helemaal niet. Maar in de zin van, het is natuurlijk als kind heel erg leuk om heel veel talen mee te krijgen. En ik heb het wel horen spreken tijdens mijn jeugd. Mijn moeder komt uit de Veenkoloniën, dus de ene weekend spraken we Gronings en het andere weekend Fries. Maar ze hebben met mij nooit Fries of Gronings gesproken. Dus dat is natuurlijk niet ontwikkeld daardoor. Nee, dus dat is wel heel jammer. Die taalgevoel is wel geweldig ontwikkeld. Het Rossés in meertaligheid. Ja, de kantoorjungle, het is hilarisch. Voor de mensen die de columns net kennen, laten we gewoon maar even een paar leuke dingen van die erbij pakken. Observaties die staat door bij collega's, die is juist. Want hoe is dat voor jou begonnen? Wanneer toch ik ben helemaal gek van die collega of van die collega. Ik screeuw dat op. Nou ja, het grappige is dat eigenlijk iedereen altijd tegen mij begint. Als ze weten dat ik over kantoor schrijf, van hoe erg kantoor wel niet is. En hoe verschrikkelijk het is om daar de hele dag te zitten. En ik had voor de uitzending met Agen nog even... Dat zit net op een kantoor, hè? Vreselijk. Ik zei erger internet. Nee, maar goed. Nou, en daar begint iedereen altijd mee. Terwijl voor mij kantoor juist begint met hoe leuk het daar is. En hoe geweldig we samenwerken. En wat een geweldige kranten we maken. We maken Handelsblad en NRC Next elke dag. En hoe ongelooflijk leuk het is om alle taart te eten. En om kroketten samen te eten. En een bureaustoel racen. En wat mij betreft is het daar ook mee begonnen, met die leuke dingen. En het allereerste wat ik heel graag wilde beschrijven was de koffieautomaat. Wat mij betreft de oermoeder van de kantoorschepping. En iedereen komt er. Iedereen praat er met elkaar. De geur van koffie 's ochtends is een van de weinige dingen die mensen volgens mij op de rails houdt.
Daarom was mijn eerste stukje ging over de koffieautomaat. Dus mijn begin is veel positief. is eigenlijk volle leven, maar uiteindelijk komt het bij die stjonkende rijstwafels. Die mensen dus echt bij u continu opeten. Of Japanse mix. Wortels. Nagels knippen. Neem nog eens een paar dingen. Wat zijn ze? Uitjes. Siepels opbouwen? Ja, Wat nog meer? Ergernissen. Er beginnen al heel veel ergernissen voor je op kantoor bent. In de trein is bijvoorbeeld verschrikkelijk natuurlijk. Ja. Ik werk in Amsterdam, dus ik kan ook niet anders dan met de trein. Nou, dan heb je dan zit de meeste ergernisniveau level op boven je oren. Vouwfietsen, heel erg. Okay. Maar bijvoorbeeld de bosse wortels, de collega's die altijd vooraan staan bij het trakteren. Bij het gebak. Die niet leuk zijn. Oh, vreselijk. Dus dan heb je het gekocht voor de leuke collega's die je wil trakteren. En wie staat er weer vooraan? Die ene verschrikkelijke collega. Of 2 keer nemen. Altijd. Ja. Maar de printers die vastlopen en dan degene die dat gedaan heeft, die het niet oplost. Het gaat... Ook wat ergere dingen in de zin van de collega die altijd de baan krijgt die jij wilde. Ja. Dat gaat natuurlijk wel dieper, dus daar gaat het boek ook wel over. Maar wat het nou heel aardig is, die boek heb ik oren inspireerd. Bekende televisiemakers van Koef Noen. Die komen dan bij en dan meestal schreeuwen om een sketch. Nou, ik ben wel fan van Koef Noen. En nou snap ik weer die sketch. Waar komt die we nou even zien kennen? Zullen we even zien? Dan kun je het nou wel uitlezen. Koef Noen. De cursus clownerie met moeilijke collega's die gaat niet door. Dus die wordt toegevoegd aan de kliniek Algemene Acrobatiek voor de middenkader. Oh, jammer. Ik ben zo verheugd. Nou, ik was sowieso niet gegaan. Ik heb een verklaring van de bedrijfsarts, dus... Maar we gaan snel door met de volgende cursus. Hoe hou je vaart in je verandertraject? Het is eventjes belangrijk dat je vertrouwd raakt met het apparaat. Oh ja, dat zeg ik ook altijd op een eerste date. Het gaat hierbij om de juiste balans. Het heeft allemaal te maken met houding. Oh ja, vertel mij wat. Pas als je de goede houding hebt, kun je lekker gaan rijden. Oh, hou jij toch eens op met die seksistische opmerkingen, zeg. Nog even en ik neem contact op met mijn vertrouwenspersoon. Ook al ben ik dat zelf. Geil. Ja, sorry, ik vind het wel. Dit is herkenbaar. Ik vind vooral die vrouwen heel erg leuk. Ja. Nou ja, die oerel les van het en niks wat. Nou, dat is de collega die ontzien moet worden, zoals ik haar noem in mijn eerste boekje. De Koef Noen sketches die zijn gebaseerd op het eerste boekje wat ik heb uitgebracht. En Paul Groot van Koef Noen die kwam daar toevallig op het spoor, dat boekje. En die is daar toen mee begonnen om daar iets mee te willen. Ja. En zo heb ik samen met hun die sketches gemaakt. Maar er zit bijvoorbeeld ook de collega in die altijd ziekelijk flirt met de andere collega's. En ook de lul van sales zit erin. En de geboren leider. En allerlei types collega's. Maar als je er dus ook nog tips zien, misschien voor u is wel handig. Doos is net op kantoor. Nou, vreselijk, wat ligt er meer dat Gisteren mij 2 belangrijkste tips even nemen van hoe wij daarmee omgaan moeten. Ik vind trouwens ook wel gezellig dat ik me erger ken aan collega's. Maar... de allerbelangrijkste tip is, laat het los dat er tips zijn. Er is geen receptenboek. Je mat het toch. Je moet het over je heen laten komen. En er zijn ook geen tips die voor iedereen hetzelfde werken, voor elke baas. En het tweede is, in godsnaam met humor. Ja. Maak in godsnaam elke dag grapjes met elkaar over over verschrikkelijke dingen die je aan het doen bent. Wat Koef Noen net zei, de verandertrajecten, de strategische beleidsnota's. Maak daar alsjeblieft grappen over, want anders is het niet te overleven. En daar gaat het boek over. Okay, maar dat is niet het hele leven. Er moest altijd de humor erin houden. Ja. Dat is wat een mooie quote om uit te hartstikke bedankt. Hè. Leuke tafel, Joen. Dat boek is gewoon te kopen. Kist oerel vinden en zorg ik even op de Twitter, want het is bijzonder grappig om te volgen. Ja, onze 4 deze bient van nog een hele mooie Joen verder. Pas voor de mond zitten. Oh, ik zie het even op. Vanwege de Frieske derby houden we morgen een speciale buurtsport. Met Joop Gauw, Wim de Rom. Nou, die ene van het Iernommers. Oh, die van de... Dus alles, hoe jij het vindt kan buur. Morgen in buurtsport. Hoi man.